Ik sta in een donkere kamer. Naast mij staat Albert Einstein. Mijn hart klopt snel en ik ben erg bang. Vlammen slaan tot aan het plafond. Gaan we nu sterven? Dit verhaal wordt in eenvoudig Nederlands verteld. Ondertitels zijn in bijna elke taal beschikbaar. Zet ze aan om alles te begrijpen. Ik ben nog een jongen en mijn leven is heel normaal. Elke ochtend ga ik naar school en zit ik in hetzelfde lokaal als altijd. Op een dag zegt onze lerares dat we vanuit schoolstage moeten lopen. Iedereen praat meteen door elkaar. Velen hebben al ideeën. Ik zit stil. Ik voel druk in mijn buik. Ik weet niet waar ik heen moet gaan. 'S Middags ga ik naar huis. Ik ga aan de tafel in de keuken zitten. Mijn ouders zijn daar. Ik vertel hun over de stage. Ze luisteren rustig. Ze vragen waar ik de stage wil doen. Ik weet het niet. Ik heb geen idee. Mijn vader stelt voor om bij hem op het bedrijf te komen. Maar dat wil ik niet. Ik heb geen zin in iets normaals. Dan zeg ik iets dat zelfs voor mij vreemd klinkt. Het slaat in als een bliksem. Ik zeg dat ik een brief aan Albert Einstein wil schrijven. Mijn moeder glimlacht, mijn vader glimlacht ook. Ze vinden het idee mooi. Dat zeggen ze tegen mij. Maar ik zie het in hun ogen. Ze geloven er niet echt in. Ze bedoelen het goed. Ze willen me niet kwetsen. Toch voel ik me klein. Later zit ik alleen in mijn kamer. Het is stil. Het raam staat open. Ik denk verder na. De naam Albert Einstein is er weer. Hij voelt groot. Hij voelt ver weg. De gedachte is gek. Toch laat hij me niet los. Ik pak een vel papier. Ik pak een pen. Ik begin te schrijven. Mijn handschrift is slecht. Mijn zinnen zijn simpel. Ik schrijf dat ik stage moet lopen. Ik schrijf dat ik nieuwsgierig ben. Ik schrijf dat ik wil leren. Ik schrijf dat ik wil helpen. Terwijl ik schrijf, lach ik zacht. Niemand zal antwoorden, dat weet ik. Ik vouw de brief. Ik stop hem in een envelop. Ik loop naar de deur. Ik gooi de brief in de bus. Daarna denk ik er niet meer aan. De dagen gaan verder. De school blijft druk. Mijn leven blijft klein. Weken gaan voorbij. Dan ligt er op een ochtend een oude envelop in de brievenbus. Hij ziet vreemd uit. Mijn naam staat scheef erop. Mijn hart klopt sneller. Ik maak hem open. Ik zie een kriebelig handschrift. Ik lees langzaam. Ik lees de naam aan het einde. Albert Einstein. Ik lees de brief meerdere keren. Ik kan het niet geloven. Hij neemt mijn stage aan. Ik houd het papier vast. Mijn handen trillen. Ik zeg niets. Ik verstop de brief in mijn tas. De volgende ochtend ga ik naar school. Het lokaal is druk. De lerares staat vooraan. Ze zegt dat iedereen vandaag moet vertellen waar hij stage loopt. Eén voor één steken de leerlingen hun hand op. Iemand zegt dat hij naar een bakkerij gaat. Iemand zegt dat ze naar een kantoor gaat. Iemand zegt dat hij naar de werkplaats van zijn oom gaat. Alles klinkt normaal. Alles klinkt veilig. Ik zit stil. Mijn hart klopt hard. Nu ben ik aan de beurt. Iedereen kijkt naar mij. De lerares knikt. Mijn mond is droog. Ik denk aan de brief in mijn tas. Ik til langzaam mijn hoofd op. Ik zeg dat ik mijn stage bij Albert Einstein doe. De klas wordt even stil en dan lacht iemand hard. Een ander kind lacht mee. Nog iemand roept iets. Plots lachen velen. Stemmen worden luid. Stoelen schuiven. Ik zit daar en word warm in het gezicht. Mijn hart klopt snel. Ik wil iets zeggen, maar mijn stem komt niet. Iemand zegt dat het een grap is. Iemand zegt dat ik lieg. Iemand vraagt of ik droom. De lerares roept om stilte. Het wordt kort stiller. Dan wordt het weer luid. Ze roept nog eens. Nu schreeuwt ze. Stilte. Het lokaal wordt stil. Iedereen kijkt naar voren. Ze kijkt me aan.
Haar blik is ernstig. Ze vraagt of het klopt. Ik sta langzaam op. Mijn benen voelen zacht, mijn handen beven. Ik pak in mijn tas. De brief is er. Het papier is oud. Ik houd hem vast. Nu loop ik naar voren. Iedereen kijkt naar mij. Ik leg de brief op de tafel. De lerares pakt hem. Ze leest langzaam. Haar voorhoofd beweegt. Ze leest de naam. Albert Einstein. Ze leest verder. Ze zegt niets. Het lokaal is stil. Niemand lacht meer. Ze heft haar hoofd. Ze kijkt me aan. Dan kijkt ze naar de klas. Ze zegt dat het echt is. Een paar kinderen zeggen niets. Een paar kijken weg. Een paar kijken naar mij. Iemand fluistert zacht, wow. Iemand vraagt hoe dat kan. Ik sta daar en adem zwaar. Ik weet niet wat ik moet voelen. Blijdschap is er. Angst is er ook. De les gaat verder. Maar niets is normaal. Ik hoor de woorden niet. Ik zie gezichten. Sommige zijn hard. Sommige zijn nieuwsgierig. Sommige lijken vriendelijk. Ik zit weer op mijn plek. Mijn hoofd is vol. Na school ga ik naar buiten. De lucht voelt anders. Kinderen lopen naast me. 2 lachen en zeggen iets gemeens. Ik hoor mijn naam. Ik loop sneller. Dan komt iemand naar me toe. Hij zegt dat het gaaf is. Hij zegt dat hij me gelooft. Dat voelt goed. Een ander kind vraagt naar de brief. Ik zeg niets. Ik loop door. Onderweg naar huis denk ik veel. Ik denk aan het lokaal. Ik denk aan het lachen. Ik denk aan het moment dat alles stil werd. Thuis is het rustig. Ik loop de keuken in. Mijn ouders zijn daar. Ik ga zitten. Ik zeg dat er vandaag iets gebeurd is. Mijn stem is zacht. Ik haal de brief uit de tas. Ik leg hem op de tafel. Mijn moeder leest eerst. Haar mond gaat open. Ze zegt niets. Mijn vader leest daarna. Hij gaat langzaam zitten. Hij kijkt me aan. Dan kijkt hij weer naar de brief. Ze zijn sprakeloos. Ze vragen of het een grap is. Ik schud het hoofd. Ik vertel over de klas. Over het lachen. Over de stilte. Over de lerares. Mijn ouders luisteren. Ze zeggen niets. Dan zegt mijn moeder dat ze trots is. Mijn vader knikt. Zijn ogen zijn vochtig. We zitten stil. Dan vraagt mijn vader iets. Zijn stem is rustig. Hij vraagt waar ik heen moet. Hij vraagt naar het adres. Ik pak de brief. Ik lees hem nog eens. Ik zie geen plaats. Geen straat. Geen stad. Alleen de naam. Alleen de uitnodiging. Mijn hart klopt weer snel. Hoe weet ik waar ik heen moet? Ik ga die avond vroeg naar bed. Mijn lichaam is moe. Mijn hoofd is wakker. Ik lig in het donker en staar naar het plafond. De brief ligt naast mij. Ik denk aan de woorden. Ik denk aan de naam. Ik denk aan het ontbrekende adres. Er staat geen plaats. Er staat geen route. Ik vraag me steeds af hoe dat moet gaan. Ik draai me opzij. Ik draai terug. Mijn hart is tegelijk rustig en snel. Op een moment worden mijn gedachten trager. Op een moment val ik in slaap. De volgende ochtend word ik heel vroeg wakker. Het huis is stil. Ik hoor geen geluid. Heel even denk ik dat alles slechts een droom was. Dan sta ik op. Ik loop naar het raam. Buiten is het nog koel. Voor ons huis staat een auto. Hij is groot. Hij is donker. Hij past hier niet. Een deur aan de zijkant staat open. Gewoon open. Mijn hart begint snel te kloppen. Ik blijf staan. Ik knipper. De auto blijft staan. Ik hoor stappen achter mij. Mijn ouders staan in de gang. Ze kijken ook naar buiten. Niemand zegt iets. De bel gaat. Het geluid is rustig. Ik loop er langzaam heen. Ik open de deur. Een man staat ervoor. Hij draagt een donkere jas. Hij draagt een hoed. Hij lijkt kalm. Hij lijkt zeker. Hij zegt alleen mijn naam. Niet hard. Niet zacht. Precies goed. Ik knik. Ik pak mijn jas. Mijn moeder kijkt me aan. Mijn vader legt zijn hand op mijn schouder. Zijn hand is warm. Ik ga naar buiten. De lucht is fris. Ik stap in de auto.
De stoel is zacht. De deur sluit zacht. De auto rijdt weg. Niemand spreekt. De weg glijdt voorbij. Huizen worden minder. De stad verdwijnt. Velden komen. Bomen komen. Smalle wegen komen. De tijd voelt lang. Ik kijk uit het raam. Ik zie mist. Ik zie licht. Ik zie schaduw. Ik denk aan school. Ik denk aan het lachen. Ik denk aan de brief. Ik vraag me af waar we heen gaan. Ik vraag me af wat me wacht. We rijden lang. Heel lang. Misschien 2 uur. Misschien langer. De auto stopt. We zijn in een dorp. Het is heel klein. Het is heel stil. Er staan maar weinig huizen. Alles voelt oud. Alles voelt stil. We stoppen voor een werkplaats. Ze is onopvallend. Geen bord. Geen naam. De deur is oud. Het raam is klein. Ik stap uit. De grond is koud. De lucht ruikt naar olie en metaal. Het ruikt naar werk. Het ruikt naar tijd. Ik hoor een zacht geluid uit de werkplaats. Een zoemen. Een krassen. Nu sta ik daar. Mijn hart klopt luid. Ik loop langzaam dichterbij. Elke stap voelt belangrijk. In de werkplaats brandt een klein licht. Het is warm. Het is geel. Het werpt lange schaduwen. Gereedschap ligt rond. Kabels hangen van het plafond. Papier ligt op een tafel. Overal zijn sporen van werk. In de verte zie ik een gestalte. De rug is naar mij toe. Hij is gebogen. Hij beweegt langzaam. Een warrig hoofd is te zien. Het haar staat alle kanten op. De persoon buigt zich over iets. Ik kan niet zien wat het is. Ik hoor een zachte ademhaling. Ik hoor een zacht gemompel. Ik blijf staan. Ik houd mijn adem in. Ik wil niet storen. Ik voel angst. Ik voel nieuwsgierigheid. Ik voel iets nieuws. De tijd staat stil. Ik weet niet hoe lang ik daar sta. Seconden voelen als minuten. Dan beweegt de figuur een beetje. Een gereedschap wordt neergelegd. Een papier ritselt. Het licht flikkert kort. Mijn hart klopt nog sneller. Ik denk aan de brief. Ik denk aan de weg hierheen. Ik denk dat ik echt hier ben. Ik vraag me af of ik iets moet zeggen. Ik vraag me af of ik moet wachten. Ik blijf stil. Ik adem langzaam. De geur wordt sterker. Het gezoem wordt zachter. De figuur blijft met de rug naar mij. Ik zie de kromme rug. Ik zie de rustige bewegingen. Ik voel respect. Ik voel me klein. Ik weet dat er zoiets begint. Ik weet niet wat. Ik sta gewoon daar. Plots voel ik een hand op mijn schouder. Ik schrik. Mijn hart springt. Ik draai me snel om. Achter mij staat de chauffeur. Hij glimlacht rustig. Zijn hand ligt nog kort op mijn schouder. Dan haalt hij hem weg. Hij kijkt langs mij de werkplaats in en zegt rustig: Albert, je stagiair is er. Ik draai me weer om. De figuur in de werkplaats houdt in. Het werk stopt. De kromme rug richt zich langzaam op, heel langzaam. Het warrige hoofd beweegt. Dan draait hij zich helemaal om. Nu zie ik zijn gezicht. Het is oud. Het is moe. Maar de ogen zijn helder. Ze kijken scherp. Albert Einstein kijkt me aan. Hij zegt niets. Hij glimlacht licht. Dan zet hij een kleine stap naar me toe. Dan nog 1. Hij blijft voor me staan. Hij kijkt me aan alsof hij geen haast heeft. Dan zegt hij rustig: Dus je bent gekomen. Zijn stem is zacht. Ik slik. Ik knik alleen. Hij glimlacht weer. Goed, zegt hij. Meer niet. Hij steekt zijn hand naar mij uit. Ik pak haar voorzichtig. Zijn hand is warm. Ze voelt rustig. Welkom, zegt hij. Ik zeg zacht: Dank je. Mijn stem klinkt vreemd in mijn oren. Hij laat mijn hand los. Dan kijkt hij kort naar de chauffeur. Dank je, zegt hij. De man knikt. Dan loopt hij stil naar buiten. De deur sluit. Nu zijn we alleen. Albert draait zich om en loopt terug naar zijn tafel. Kom, zegt hij rustig. Ik loop langzaam achter hem aan. Nu sta ik naast hem. De ruimte lijkt kleiner, warmer. Ik ruik olie. Ik ruik metaal. Ik hoor een zacht gezoem. Ga zitten, zegt hij en wijst op een kruk.
Ik ga zitten. De kruk wiebelt een beetje. Ik blijf stil. Ik kijk toe. Albert buigt zich weer over zijn werk. Hij pakt een gereedschap. Dan legt hij het weer weg. Hij denkt na. Lang. Ik durf bijna niet te ademen. Dan vraag ik zacht: wat moet ik doen? Hij kijkt me aan. Zijn ogen zijn vriendelijk. Eerst, zegt hij rustig, kijk je alleen. Ik knik. Dat kan ik. De tijd gaat langzaam voorbij. Albert werkt. Hij zegt weinig. Soms mompelt hij iets. Ik begrijp niet alles. Maar ik voel rust. Mijn angst wordt kleiner. Na een tijdje kijkt hij weer naar mij. Heb je vragen? Vraagt hij. Ik denk kort na. Dan zeg ik eerlijk: ik weet niet waarom ik hier ben. Hij glimlacht. Iets breder. Dat is goed, zegt hij. Nieuwsgierigheid is een begin. Dan draait hij zich weer naar zijn werk. Ik zit daar. Ik observeer. Ik luister. Ik ben stil. En ik weet dat deze dag iets in mij verandert. Albert werkt verder. Ik zit stil. De ruimte is rustig. Ik hoor alleen een zacht gezoem. Mijn handen liggen op mijn knieën. Ik beweeg niet. Na een tijdje legt Albert het gereedschap weg. Hij kijkt naar mij. Zijn blik is rustig. Je bent erg stil, zegt hij. Ik schrik even. Heb ik iets fout gedaan? Ik schud het hoofd. Ik wilde niet storen, zeg ik zacht. Albert glimlacht licht. Stilte stoort niet, zegt hij. Dan pauzeert hij. Stilte helpt. De woorden blijven in mijn hoofd. Ik denk erover na. Ik zeg niets. Albert kijkt weer naar de tafel. Dan vraagt hij: waarom heb je mij geschreven? Zijn stem is rustig. Mijn buik wordt strak. Ik adem in. Ik moet stage lopen, zeg ik. Dan stop ik kort. En ik ben nieuwsgierig. Ik wacht. Ik verwacht een lach. Die komt niet. Albert knikt langzaam. Nieuwsgierigheid is belangrijker dan kennis, zegt hij. Ik begrijp die zin niet helemaal, maar hij voelt juist. Hij wijst op een stapel papier. Orde dat, zegt hij. Niet perfect, alleen bruikbaar. Ik sta op. Mijn benen voelen zekerder. Ik pak het papier. Mijn handen trillen bijna niet meer. Op de bladen staan lijnen, getallen, tekens. Ik begrijp niets. Toch werk ik verder. Vel voor vel. Langzaam. Plots komt er een hard geluid. Metaal slaat op metaal. Ik schrik. Mijn hart springt. Albert is direct alert. Hij kijkt opzij. Kom, zegt hij rustig. Ik volg hem. Nu sta ik naast een machine. De lucht is warm. Het licht flikkert. Ik voel angst. Is dit gevaarlijk? Vraag ik zacht. Albert buigt voorover. Hij draait iets. Het geluid stopt. De machine wordt stil. Hij ademt uit. Nu niet, zegt hij. Ik kijk hem aan. Wat was dat? Vraag ik. Albert denkt kort na. Dan zegt hij: tijd. Ik frons. Tijd, herhaal ik. Hij knikt. Tijd beslist vaak sneller dan wij, zegt hij. Ik begrijp het niet, nog niet. Maar ik voel iets. Deze plek is anders. Dit werk is anders. En ik ben niet toevallig hier. Ik ga weer op de kruk zitten. Ik adem rustig. Ik kijk toe. Ik kijk naar Albert. Het woord blijft in mijn hoofd. Tijd. Ik begrijp het niet. Het klinkt eenvoudig. Maar het voelt zwaar. Ik adem diep in. Dan vraag ik opnieuw. Wat bedoel je met tijd? Fluister ik. Albert kijkt me rustig aan. Hij lijkt niet verrast. Hij lijkt deze vraag al vaak gehoord te hebben. Veel mensen denken dat tijd alleen een klok is, zegt hij langzaam. Hij pakt een kleine klok van de tafel. Ze is oud. Ze tikt zacht. Deze klok toont tijd, zegt hij. Dan houdt hij haar even vast. Maar ze legt tijd niet uit. Hij legt haar weer neer. Ik kijk naar de klok. Dan kijk ik naar hem. Tijd voelt verschillend, gaat hij verder. Ze is niet altijd gelijk. Ik frons mijn voorhoofd. Ik wil begrijpen. Als je bang bent, zegt hij, is een minuut erg lang. Ik knik meteen. Mijn buik trekt kort samen.
Als je wacht, zegt hij, gaat tijd bijna niet voorbij. Ik denk aan school, aan toetsen, aan lange uren. Als je nieuwsgierig bent, zegt hij verder, rent de tijd. Ik denk aan vanmorgen, aan de rit, aan de werkplaats. Albert kijkt kort uit het raam, dan weer naar mij. Tijd is niet voor iedereen gelijk, zegt hij, en niet voor alles gelijk. Ik adem rustig. Waarom niet? Vraag ik. Hij denkt kort na. Omdat beweging tijd verandert, zegt hij. En denken ook. Ik kijk hem vragend aan. Als iets heel snel beweegt, zegt hij, verloopt tijd anders. Ik begrijp het maar een beetje, maar ik luister goed. Voor jou voelt tijd normaal, zegt hij. Voor iets snels voelt ze anders. Hij pauzeert. Dat is relativiteit, zegt hij rustig. Het woord is nieuw voor mij. Het klinkt groot. Ik zeg niets. Albert wijst naar de machine. Ook hier, zegt hij. Tijd beslist. Ik kijk naar de kabels, naar het licht. En als je het moment mist, vraag ik voorzichtig. Albert wordt ernstig. Zijn blik is rustig maar vast. Dan wordt het gevaarlijk, zegt hij. Mijn hart klopt sneller. Ik slik. Niet alles vergeeft tijd, gaat hij verder. Soms wacht ze niet. Ik knik langzaam. Ik voel respect. Albert ademt diep in. Dan staat hij op. Vandaag kijk je alleen, zegt hij rustig, en laat je de tijd gaan. Ik voel opluchting. Ik knik. Ik ga weer op de kruk zitten. Ik zit recht. Ik beweeg niet. Albert werkt verder. Hij is rustig. Zijn bewegingen zijn langzaam. De machine zoemt zacht. Het licht flikkert niet meer. Ik hoor elk geluid. Ik ruik olie en metaal. Tijd voelt nu anders. Niet snel, niet langzaam. Ze is er gewoon. En ik vraag me af hoe tijd morgen zal voelen. Ik zit op de kruk en kijk toe. Ik zeg niets. Albert werkt rustig verder. Zijn bewegingen zijn langzaam, heel langzaam. Ik denk dat de tijd bijna niet gaat. Dan merk ik iets. Mijn lichaam is ontspannen. Mijn hoofd is stil. Ik denk niet meer aan school. Ik denk niet aan morgen. Ik denk niet aan mijzelf. Ik kijk naar de klok aan de muur. Ze is verzet. Meer dan gedacht. Ik knipper. Het licht in de ruimte lijkt anders. Warmer, dieper. Ik schrik kort. Tijd is voorbij gegaan. Veel tijd. Ik weet niet hoe. Albert legt een gereedschap weg. Hij kijkt op. Al zo laat, zegt hij rustig. Ik voel een kleine glimlach in mij. Hij had gelijk. De tijd is gevlogen. Op dat moment gaat de deur open. De chauffeur komt binnen. Hij blijft staan. Hij kijkt naar Albert. Het is tijd, zegt hij zacht. Albert knikt. Goed, zegt hij. Dan kijkt hij naar mij. Voor vandaag is het genoeg. Ik sta op. Mijn benen voelen licht. Mijn hoofd is helder. We gaan naar buiten. De lucht is koel. De hemel is helderder dan gedacht. Ik stap weer in de auto. De deur sluit zacht. De rit terug voelt korter. Veel korter. Ik kijk uit het raam. De weg schuift voorbij. Ik denk aan de ruimte. Aan de kruk. Aan de woorden over tijd. Thuis brandt licht in het huis. Mijn ouders wachten. Als ik binnenkom, staan ze meteen op. Hun gezichten zijn opgelucht. We maakten ons zorgen, zegt mijn moeder. Vertel, zegt mijn vader. Ik ga zitten. Ik denk kort na. Dan vertel ik de waarheid. We hebben veel over tijd gepraat. Mijn ouders kijken elkaar aan. En verder? Vraagt mijn vader. Ik haal licht mijn schouders op. Verder heb ik op een kruk gezeten en gekeken. Stilte. Mijn moeder fronst. De hele dag? Vraagt ze. Ik knik. Mijn vader lacht kort. Niet gemeen, alleen onzeker. Dat klinkt vreemd, zegt hij. Ik zeg niets meer. Ik glimlach alleen licht. In mij voelt alles juist. Perfect rustig. Ik weet dat zij het niet hoeven te begrijpen. Ik weet dat het precies zo moet zijn. Ik ga later naar bed. Mijn lichaam is moe,
Mijn hoofd is rustig, ik denk aan morgen. En ik ben blij. De dagen gaan door. Ze voelen niet meer nieuw. Ze voelen vertrouwd. Ik ken de weg. Ik ken de geur. Ik ken de kruk. Elke ochtend zit ik daar. Ik kijk toe. Albert werkt. Of hij wacht. Of hij denkt. Soms alles tegelijk. We praten steeds weer over tijd. Nooit lang, nooit precies. Maar vaak. Heel vaak. Het juiste moment, zegt hij op een dag. Te vroeg is fout, zegt hij op een andere dag. Te laat is gevaarlijk, zegt hij weer. Dat woord blijft. Gevaarlijk. Heel gevaarlijk. Ik kijk dan naar de machine. Ze staat rustig daar. Maar ze voelt niet rustig. Kabels lopen erin. Markeringen zijn overal. Klokken hangen aan de muur. Meerdere. Geen toont precies hetzelfde. Albert wacht vaak heel lang. Dan beweegt hij plots. Snel. Precies. Slechts voor seconden. Dan weer stilte. Ik begin te begrijpen. Niet met woorden, met gevoel. Deze machine is niet normaal. Ze is niet alleen techniek. Ze is niet alleen denken. Ze heeft iets met tijd, met momenten, met beweging. Ik zeg het niet hardop. Ik vraag niet. Maar de gedachte is er. Steeds sterker. Dat is een tijdmachine. Niet zoals men zich die voorstelt. Niet luid, niet groot. Maar stil. Precies. Gevaarlijk. Ik zie hoe Albert naar de klokken kijkt. Hoe hij wacht. Hoe hij ademt. Hoe hij het moment voelt. Als hij het verkeerde moment kiest, gebeurt er iets. Dat weet ik. Hij zegt het niet vaak. Maar als hij het zegt, wordt zijn stem rustig en hard tegelijk. Dan wordt het heel gevaarlijk, zegt hij eens. Ik knik. Ik vraag niet waarom. Ik weet dat ik het nog niet moet begrijpen. De tijd gaat elke dag sneller. 'S Morgens zit ik op de kruk. Dan is het plots avond. De chauffeur komt. Altijd rustig. Altijd zonder woorden. Thuis wachten mijn ouders. Ze vragen. Ik antwoord. Altijd vergelijkbaar. We hebben over tijd gepraat. Ik heb gekeken. Ze glimlachen. Ze twijfelen. Ze begrijpen het niet. Maar dat is oké. Ik weet wat ik zie. Ik weet wat ik voel. Ik weet dat Albert werkt aan iets dat de tijd zelf raakt. Niet om haar te beheersen. Niet om haar te veranderen. Maar om haar te begrijpen. En terwijl ik 's avonds in bed lig, denk ik niet meer aan het begin. Ik denk niet meer eraan hoe alles begon. Ik denk aan morgen, aan de kruk, aan de machine, aan de tijd. En ik weet dat ik precies daar moet zijn. De laatste week begint. Ik voel het meteen. Er hangt iets in de lucht. De rit voelt zwaar. De chauffeur is stiller dan anders. Ik kijk uit het raam. De velden glijden voorbij. Maar mijn hoofd is elders. Ik stap de werkplaats binnen. De geur is er. Olie, metaal, stof. Het licht is aan. Maar Albert is er niet. Dat is nieuw. Dat is fout. Ik blijf staan. Ik hoor niets. Geen gezoem. Geen stappen. Alleen stilte. Ik loop langzaam naar mijn kruk. Ik ga zitten. Het hout is koud. Ik leg mijn handen op mijn knieën. Ik wacht. De tijd gaat langzaam. Heel langzaam. Elke seconde voelt zwaar. Ik kijk naar de deur. Er gebeurt niets. Dan gaat de deur plots open. Albert komt binnen. Snel. Gehaast. Zijn jas hangt scheef. Zijn haar is helemaal in de war. Zijn gezicht is bleek. Zijn ogen zijn rood. Hij lijkt al vele nachten niet geslapen te hebben. Hij blijft kort staan. Hij kijkt me aan. Zijn blik is anders dan normaal, dringend, onrustig. Kom mee, zegt hij direct. Ik sta op. Mijn hart slaat hard. Wil je eindelijk snappen waar het om gaat? Vraagt hij. Ik slik, ik knik. Hij draait zich om en loopt snel weg. Niet naar de werkbank. Niet naar de kleine machine. Naar de deur achter in de werkplaats. Die deur was altijd gesloten. Elke dag. Zonder uitzondering. Hij opent haar. Warme lucht komt me tegemoet. Een diep gezoem vult de ruimte. We stappen binnen. De ruimte is groot.
Veel groter dan alles wat ik tot nu toe zag. Het plafond is hoog. De wanden zitten vol kabels. Overal hangen klokken. Grote, kleine, oude, nieuwe. Geen toont dezelfde tijd. En in het midden staat ze, de machine. Niet klein, niet stil. Ze is enorm. 3 keer zo groot als de andere. Metalen platen glanzen. Lampen knipperen langzaam. Een diepe toon hangt in de lucht. Ik kan haast niet ademen. Albert blijft staan. Hij kijkt naar de machine. Lang. Dan kijkt hij naar mij. Dit is het, zegt hij rustig. Ik zeg niets. Mijn hoofd is leeg. Hier werk ik aan, gaat hij verder. Al vele jaren. Hij loopt een paar stappen dichterbij. Zijn stem wordt sneller. Alles wat je zag was voorbereiding. Ik voel angst, mijn handen trillen. Vandaag, fluistert hij, kan het moment komen. Welk moment? Vraag ik. Mijn stem is bijna niet te horen. Albert kijkt me recht aan. Het moment, zegt hij, waarop tijd kan opengaan? Mijn lichaam wordt koud. Ik denk, gaat hij verder, dat het vandaag mogelijk is door de tijd te reizen. Ik doe een stap achteruit. Als ik het moment mis, zegt hij kalm, zal ik waarschijnlijk sterven. Mijn hart bonst wild. Misschien niet alleen ik, zegt hij. Misschien meer. Hij kijkt kort naar de machine, dan weer naar mij. Misschien de hele aarde. Het wordt me duizelig. Stop dan, fluister ik. Albert schudt langzaam het hoofd. Ik kan niet, zegt hij. Hij ademt diep in. Tijd is meer dan je denkt, zegt hij. Ze is geen gereedschap. Hij legt een hand op de machine. Tijd beheerst het universum. De klokken tikken. Elk anders. De ruimte leeft. Speel je met tijd, zegt hij zacht, dan kun je alles vernietigen. Ik voel pure angst. Ze zit diep. Ze drukt op mijn borst. Maar, zegt hij, als niemand het probeert, zal men het nooit begrijpen. Hij kijkt me aan. Zijn blik is rustig, vastbesloten. En ik moet het doen, zegt hij. Ik sta daar, klein, stil, vol angst. En ik weet dat deze dag anders zal eindigen dan alle daarvoor. Plots gaat alles heel snel. Veel te snel. De lampen op de machine beginnen te branden. Eerst zwak, dan fel. Heel fel. De ruimte vult zich met licht. Albert beweegt haastig. Zijn rust is weg. Zijn ogen zijn wakker. Zijn stem is luid. Luister, zegt hij snel. Je moet op de meters letten. Ik begrijp bijna niets. Mijn hart jaagt. Mijn handen zijn koud. Albert wijst op hendels, op schakelaars, op 1 meter. Als het licht rood wordt, zegt hij, dan wacht je. Hij kijkt me strak aan. Als het geel wordt, zegt hij, dan handel je meteen. Ik knik. Ik heb grote angst. Albert draait zich om. Hij loopt naar de machine. De grote, de open. Albert, zeg ik. Mijn stem beeft. Wat moet ik doen als iets misgaat? Hij stopt kort. Dan kijkt hij naar mij. Vertrouw de tijd, zegt hij. Dan gaat hij de machine in. De deur sluit. Mijn adem stokt. Ik ben alleen. De lichten worden sterker. Geluiden beginnen te klinken. Diep. Hard. De klokken draaien. Niet gelijk, nooit gelijk. Een sirene begint te loeien. Mijn hoofd dreunt. Ik kijk naar de meters. Groen, geel, groen. Dan ruik ik iets. Rook. Een vonk springt. Iets begint te branden. Vlammen slaan hoog. Nee, fluister ik. Uit de machine hoor ik Alberts stem. Iets is fout, roept hij. Mijn lichaam bevriest. Nog 10 seconden, schreeuwt hij. Ik kijk wild om mij heen. Mijn gedachten zijn leeg. Ik weet niet wat ik moet doen. De meter springt op geel. Ik herinner me zijn woorden. Niet denken. Voelen. Ik grijp naar een hendel. Niet zeker. Alleen op gevoel. Ik trek hem. De sirene wordt harder. De vlammen groter. 5, roept Albert. 4. 3. Het licht wordt plots zwakker. 2. Ik hou mijn adem in. 1. Dan stilte.
Alle lichten gaan uit. Alle geluiden verdwijnen. Geen knipperen, geen gezoem, alleen stilte. Ik sta daar. Mijn benen beven. Mijn hart klopt luid. Albert, roep ik. Geen antwoord. Ik wacht. Seconden, minuten, niets. De tijd voelt zwaar. Heel zwaar. Ik zit op de grond. Ik wacht verder. Mijn angst groeit. Een uur gaat voorbij. Misschien meer. Ik weet het niet. Mijn handen beven. Ik sta langzaam op. Ik loop naar de machine. Mijn stappen zijn traag. Voorzichtig. Albert, zeg ik nog eens. Geen antwoord. Met bevende handen open ik de deur. De ruimte in de machine is leeg. Albert is er niet. Ik staar naar binnen. Mijn hoofd is leeg. Mijn buik trekt samen. Wat in hemelsnaam is er gebeurd? Ik sta nog steeds voor de open machine. Mijn hoofd is leeg. Mijn maag trekt samen. Ik word misselijk. Mijn benen voelen slap. Is het gelukt? Is Albert door de tijd gereisd? Is hij nu ergens anders? Of is hij dood? Vragen komen. Veel vragen. Geen antwoorden. Ik loop langzaam terug naar de werkplaats. Elke stap voelt vreemd. De lucht is rustig. Te rustig. Het licht is zoals altijd. Dan zie ik iets. Daar staat iemand, voorovergebogen. Met de rug naar mij, precies zoals op de eerste dag. Een gebogen rug, een warrig hoofd. Mijn hart staat stil. Albert, roep ik hard. De persoon schrikt. Hij draait zich snel om. De ogen zijn wakker, verward. Wie ben jij? Vraagt hij. Hoe ben jij hier binnengekomen? Ik staar hem aan. Mijn wereld breekt. Albert, zeg ik. Ik ben het. Hij kijkt me onderzoekend aan. Ik ken jou niet, zegt hij rustig. Mijn adem gaat snel. Ik ben je stagiair, zeg ik. Herinner je het niet? Albert fronst. Dan schudt hij zijn hoofd. Stagiair? Vraagt hij. De stage begint toch pas morgen. Hij kijkt naar de deur. Heeft de chauffeur je vandaag al gehaald? Het wordt me duizelig. Vandaag? Vraag ik zacht. Ja, zegt hij. Vandaag. Ik doe een stap terug. Ik ben hier al een maand, zeg ik. Albert kijkt me lang aan. Heel lang. Hij zegt niets. Dan vraagt hij rustig. Kwam je net uit de kamer met de gesloten deur? Ik knik. Mijn stem beeft. Ik vertel alles. Over de grote machine, over de lichten, over de sirene. Dat hij naar binnen ging. Dat hij verdween. Albert luistert. Stil. Zonder me te onderbreken. Als ik klaar ben, zwijgt hij. Dan breken er tranen uit hem. Plots. Stil. Echt. Hij gaat zitten. Hij houdt zijn hoofd in de handen. Hij huilt. Op dat moment begrijp ik het. Niet Albert is door de tijd gereisd, maar ik. Ik ben naar het verleden gereisd. Een dag voor het begin van mijn stage. Mijn hart raast. Mijn gedachten exploderen. Hoe leg ik dit aan mijn ouders uit? Hoe leg ik dit op school uit? Hoe leg ik mijn verdwijnen uit? Dan wordt het me duidelijk. Niets wordt ooit nog normaal. Albert staat op. Hij loopt langzaam naar mij. Hij slaat zijn armen om me heen. Stevig. Zeker. Je bent geen stagiair meer, zegt hij zacht. Ik kijk hem aan. In jouw wereld heb je de stage niet afgerond, zegt hij. In mijn wereld is ze nog niet eens begonnen. Hij glimlacht droevig. Maar je hebt me iets getoond dat niemand anders zag. Hij legt een hand op mijn schouder. Ik neem je vast aan. Als assistent. Ik haal diep adem. Ik weet niet wat morgen brengt. Ik weet niet hoe ik dit uitleg. Maar ik weet één ding. Mijn leven is net voor altijd veranderd. En alles begon met een brief.